Twee jaar geleden, toen we ermee begonnen zijn, besefte ik gewoon eigenlijk als consument dat ik niet altijd goed wist waar ik Belgische makelij moest kopen. Dus alle makers hebben wel hun eigen webshop en Facebook, maar dat is heel versnipperd. Dus ik dacht, ja, dat is misschien wel tof dat we daar een platform voor maken. En dus dat hebben we nu online als website. En dit jaar, vanaf vorig jaar, zijn we eigenlijk begonnen om het concept ook in marktjes om te zetten. Ja. Dus ja, dat was eigenlijk uit eigen behoefte. Zijn van overal in Vlaanderen en Brussel. Nu hier in Mechelen hebben we wel een paar echt wel van Mechelen zelf die meedoen, want dat spreekt natuurlijk aan om in je eigen stad mee te doen aan de markt. Maar ons principe is inderdaad dat als je maar iets maakt in Vlaanderen, mag je meedoen. Het gaat toch wel enkele honderden bezoekers, hè? Ja, dat denk ik ook. Wij hebben gedacht van zo ziekt op, dus voilà. Sowieso hebben we er 200 gehad. Onder de naam Basta sia buono en dat betekent als het maar lekker is. Het belangrijkste is als je iets eet dat het lekker is. Wat hebben wij gedaan? We hebben traditionele Italiaanse koekjes genomen, die recepten omgezet naar plantaardige varianten, dus zonder melk, zonder eieren. En die zijn even lekker dan de echte klassieke recepten. Hoe ben je ooit op dat idee gekomen om daarmee te starten? Ja. Mijn man is van Viareggio in Toscane en een goede vriend van onze pâtissier die heeft ons op een dag een koekje laten proeven. Wij wisten niet dat dat vegan was. Wij proefden dat en we hadden zoiets van wauw, dit is echt lekker en vegan. Daar kunnen we misschien wel iets mee doen en dat is misschien ook leuk om dat in België voor te stellen. En zo zijn we eigenlijk op dat idee gekomen. Je hebt je mij net ook al verteld dat achter elk koekje ook een verhaal zit. Daar wil ik toch eens meer over weten. Hè? Ja, ik zal u van één van de koekjes het verhaal vertellen. Dat is de Beffanino. Dat is het koekje van Viareggio, waar mijn man vandaan komt. En dat koekje krijgen de kindjes op 6 januari. Dan komt La Befana, een heksachtig figuur. En kindjes die flink zijn geweest krijgen dat koekje en cadeautjes erbij. Een beetje een Sinterklaasverhaal zoals dat wij dat hier kennen. En dan de verpakking, ook niet onbelangrijk, hè? Want jullie zijn klaar voor de toekomst. Wij zijn klaar voor de toekomst. Onze verpakking is volledig ecologisch. Wij gebruiken geen plastic, maar bio-afbreekbare folie, die gecertificeerd is door de fabrikant die ons die levert. En duurzaam gerecycleerd karton. Bedankt voor de uitleg. We doen ons best, dankjewel. Astrid, vertel eens, want jij hebt iets met lekker geurende dingen hier. Hè? Ja, dat klopt inderdaad. Wij verkopen parfums. We hebben in totaal ondertussen al 8 parfums, waarvan 4 voor vrouwen, 2 unisex en 2 voor mannen. We zijn eigenlijk ooit begonnen in Noorwegen. Waar mijn tante oorspronkelijk heeft alles zo wat samengesteld en dan is het in België gelanceerd. En hoe ben je ooit op dat idee gekomen om daarmee te starten? Ja, dat is allemaal van de familie. Ik ben eigenlijk nog maar net in het verhaal gekomen. Ik ben zelf nog student. En wat kan je vertellen over de parfums zelf? Dat heel veel verschillende geuren zijn. Voor ieders wat wil eigenlijk. Allee, je hebt heel zoete geuren, je hebt heel straffe, heel frisse, ja, heel gevarieerd. En iedereen vindt wel een geurtje dat bij hem past. Bloemengeuren, fruitgeuren? Ja, van alles. Alles een beetje? Ja, inderdaad. Ga je die zelf plukken? Nee, ik ga die niet zelf plukken, nee. Ik ben Giulia en ik ben in Italiaanse ontwerp. Kan je vertellen hoe je daarmee gestart bent? Ik denk dat het is belangrijk voor onze planeet om een duurzame mode te hebben. Voor kinderen, maar ook voor volwassenen. Dat is mijn idee. En waar haal je dat allemaal, die materialen dan? De materialen komen inderdaad van de overschot van de mode-industrie. En ik heb verschillende leveranciers, maar ik gebruik ook de kringwinkel en ja, rommelmarkten of zo. Resizable clothing, wat bedoel je daarmee? Dat elke stuk van mijn collectie kan een beetje transformeren. Groter. Ja, vergroteren inderdaad. Ja. Dat is een tof idee toch, hè? Dankjewel.
volgende standje dat ik bezoek is bij Koen en hier wordt bier gebrouwen, hè Koen? De bieren die ik heb meegebracht, er zijn er 3. Het zijn een paar bieren die ik zelf brouw. Onder andere het Camille bier, dat is er al het langste. En ik heb een steviger bier, Camille Greenstone, met groene etiketten. En speciaal voor vandaag op de markt ook een nieuw bier, Camille Surfer Rosa. Fruitig, fris en zonnig. Ideaal voor vandaag. Zeg, hoe lang doe je dat al eigenlijk, dat bier brouwen? Ik ben al even bezig. Ik moet even nadenken. Het bier dat ik hierbij heb, dat het langste er al is al 10 jaar. Maar ik ben al een 15-tal jaar aan het brouwen thuis. Ja. Dat is al even. En van waar dat idee? Vooral nieuwsgierigheid en bezoeken van brouwerijen en dan zelf aan de slag gegaan en geprobeerd om zelf een paar recepten te maken. Ja. Het bier noemt Camille, van waar komt het? Dat is genoemd naar de Camille. Het is een geboortegeschenk geweest van de eerste zoon van mijn zus en sindsdien is het blijven bestaan. Ja. Is het al een grote oplage? Nee, dat is niet zo groot. Een paar duizenden liters, dus dat is redelijk klein. Ja. Het blijft redelijk klein voorlopig. Het is lokaal bier. En waar is de brouwerij? Kan die bezocht worden? Het is iets te kleinschalig. Ik heb een paar verschillende dingen. Ik heb een piepklein plek thuis in de kelder. Daar is de eerste stap. Ik heb een brouwerij die iets groter is, waar ik ook een hopveld heb. Om zelf wat eigen producten te kweken. En dan werk ik ook nog samen met een brouwerij die veel groter is om wat meer productie te kunnen doen. Maar het bezoeken daarvoor is het eigenlijk te klein. Ik hoor, het is een echte passie geworden. Ja, ik doe het heel graag. Ja. Je moet maar eens komen proeven. Hè. Dat gaan we doen. Allee, succes nog op de markt. Hè. Dank u wel. Shore with this maiden in my arms, a bottle of wine and the ship's full.